kind of again who does show. So Corum Mava show. And we catch Gavaliats Gamat Polish Gavella that I get Mahayanu Mahas and a look to this Gorach show. Could you? Chin was tackled and like it's a show. From the line, I get the niche. Back in a minute. So come on for this, then I'll pay for it. Oh no! I'm just gonna get this. I'm just gonna keep this. You are meant for this one, but I take your price. You are meant for this one. We take it different. This is, see, madam, this is the Tonga and this is the Lowe's. They're different too. Yeah. I can take your price. This one, make 100 and it's okay. So I like that price. I've already bought masks though. They're different. This one is. I know they're different. And our C4 different S-balls. Generellt goes that go can ik niet gaan gaan. Yeah, so. When she got the right for good price. And I got also the spoon. Okay, let's see. Yeah, that's fine. Okay, pack them up then. Thank you. And 400 rand. Okay? Thank you very much. I'm circle out of Holly teacher. Ik just mogen een beetje in Afrika en niet gaan weer. Het maken de prijs route recht. No, that's me. I'm done. Thank you. I know I don't need a bag. No, thank you very much. Thank you for that. Thank you. Okay. Bye. How much do you skiing is? Knackered the station. Gaat de stad kunnen je kan nog ritsen mee. Je ritsen mee is toch door gaan gaan snorsen. En de gaan ik die rit wat ik hier juist kan ritelen van de stolax. Gaat die de stad had je ski wie dan straks met je keer die van je val op. Als je kijkt in Zambia is Botswana, als je daar Botswana riest. Als ik me hier gaan warm, nu de hier een kusje gemaakt drangen raast, als ha een toer vuur, man toer doen, je vuur naast, ja is naast je kan, je ha am zeker genoeg de driver ik wil nu de hier jacken zijn fijn trace, dus ik toch go paardje hobby aan de kantoor Botswana's, dus je aan hun zo nice. No thanks. Oh, I've got a hook, but it's okay. I got one waiting at home. I've got one. Han niet geschoten, maar zo zalig. Net als je George naar boord en het van mijn veegje deunen gaan niet heen als een naven, jongens. Ai. Could you you should go crocodiles? Ah, crocodiles dan could you als je vier gaat schön, toen ik de crocodile van. Valles door te geven en raast. Tje. Begin. Famous in Gotrone show is zo'n Botswana hier van een galig roog. Dat gemaakt door het cultuur Afrika. Als je niet weet alles van Chimiclo de hietje en raast, wat de hietje geleest toch ergens een puncturacking. Veel misschien keiluur dat was. Kan jullie zijn tegen de woording aan de route kennen? Zeg die aan, zie toch, natuurlijk gezegd gaat chasen hij in raast. Ha views TJ graag wel dat je de raast is ha u aan zich mee voorstellen mid-30s kun je gaan hoe kan je nog een raast
There's one in there. There's one in there. Just pull on now. And then meer chini macha se was haast. Gaan we spreken geweld trippeltje maken. Jack akin ha bist farwa kopas. Statching Larry was shot to shachat she koonle chobi skrift de chliech agus an na trúr a shogar kujoch an rasta Jack Larry aksen akin agus am nos commissioner an tliene an trashak. Ik ga niet to shachat an ho am so fua. Summer is June, July, August. Very short summer. And it's not, you know, we only get maybe 25 degrees. That's warm, that's very warm for us, 25 degrees. If I could just get, you know, some snow for 5 minutes, I'd be happy just to cool me down. There's no snow here. Are you sure? Those clouds look very dark over there. I don't think it's any snow. And then Well, shit sin jeshol. We got torn satchen dat du like hem kutskurs hos son 10 gasten hören op te kun. Wanneer het deuntje van de het deuntje van de volgende job wat ja zo goed als gaan je zoeken misschien de goede janu als een is truder. Ah, is je nog eentje? Die ga je dus gaan naar me. Oké, zo gaan we triplet samen. Het karoi, wij wonen de woonchog. Die meer een hele shit, gaan je kijken zo kaveli. Alright, film van gaan je aan mijn call signal. Oké, right, Jerry, cheers. Wel, gaan we zo met toru aan jakken blijven zo maar. Gaan jullie toch een gat nog kwijt als je zo? Gaat je toch broodje? Zo gemoord ze ha. Spijt als een hint dat ik me na. Hij kraakt wel gemoord zijn, kiesing. Oh, ik ben ziek. Hij me kiesje, ha gemoord is zo. Heb je Falcon chain? Heb je Falcon chain? Jullie gesmeerd ik me heen. Isn't that funny, John? En kijk mijn hoorn af, John. Ik kan al gaan wakken, ik kan noorsen. Yeah, so did I. Straight down in it. Oh, crap. Right, when we have een hinterkom, when we could was spider big as een hinterkom, is je is me goed dat je ha spider gewoon ik als een hinterkom, ha big, you know. So ga me hier lapia komen, is dus. Nou schön gemi in huis ja, ik zou me je zeggen hen, is nou schön. Gewoon me filmen was zo, maar weet ik niet, daar was een hinterkom, ze gemi in huis ik merks. Hallo, als ik hem in huis zei, maar dat piast eruit, als ik gewoon een hinterkom. Dus een jakkel huur me, gemeen hart chias, hij is je toch ruim je mag als een hint, hallo als ik was, hij is, met je geschreagel. Oh, wat je toch ekkelig. Comedy gold. Skillen waar je het 3 ponden gekoppeld dat je de shows had, die je dan nog En dan vind ik die